Eenjarig, hoera, hoera. Doei prinsessen. Doei prinsessen. Wat zou ik chippen? Ik doe wel even op de chippen zien hoor. Mooi rondje. Ja. Allemaal maar de helft van het Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zil zo op een paard naar de basisschool, naar de boeken, want er is boekenmerken. Ilde komt zo uit, de peuterij, dus dan ging ik mij Ildo even los de boekenmarkt en de boeken even een zaakje aan. Zien dat er wat verkeerd kan. Nou, ze krijgen boeken toch een tweede leven, zeg maar, dus dat is wel leuk. Dat ging ik ze doen. En ik heb van alles klaarzacht. Mijn boeken en mijn laptop en een klein en gitaar. Want, wat zal ik doen? Nou, je weet al, ik ben dwaande met het schrijven van een boek. En dwaande met de tarierings van de documentaire die we draaien gaan. Nou, en ik merk dat ik je thuis... Nou, dan haast nou dan zijn een uur of 2 uurtjes. Maar dan komt het net echt in die flow, zeg maar. Dus ja, dat zit me een beetje achter. En nou hebben we het volgende bedacht. Ik zei, ik ging gewoon even 2-3 nachtjes met de camper op een paard. Ben ik even op mezelf. Ik ging echt even een hele slag doen. Vind ik echt wel weer een beetje spannend, vind ik het net. Maar ja, om dan zonder Jelke de band, vind ik dat echt wel weer moeilijk. Eigenlijk is het echt wel even lekker. Ik vind het echt wel heel moeilijk. Dus ik moest echt wel heel wat op mezelf genieten. Ik ga zwaarder dat alle boodskippen in huis binnen. Dat alle wasdienen is. Dat de sporttas van zaken van sneun en van snijnkleestje. Nou ja, al dat soort dingen. Dus ik wil net Jelke extra werk bezorgen. Ik bedoel, die jongens ook 4 of 6 dagen in de week hut ontwerken. Dus dat wil ik net. Dus ik ga zo volle mogelijk wat ik nog dwangkoer hang je dienen. Maar dan moest ik wel op mezelf genieten. Ik denk van, gast, die kist dat ik net loslaten, hè. Maar klaar. Dus dat zal ik 12-3 nachten in me krijgt hoe het gaat en hoe ik me erbij viel en hoe rap het gaat. Dus ik ga er wel even nog zien. Ik ga mooi naar Jenne Woud, mooi dichtbij. Kijk ik nog even tussen trossen. Nou, dan even een kuierje en dus even een gitaar pingelen met het vestje dwaande van de documentaire en met het boek dwaande. Dus ja, ik had er heel veel zin in. Maar ik vind het ook een beetje lastig. Maar ik denk dat het wel even goed is. Even aan mezelf. En nou, voor de bandjes ga ik alles regelen. Ik bedoel, er is oppas voor de vreeds. En sneus is Jelke toch mij naar het voetballen. Dus dan kreeg wel even mij. Dus dat redt hem denk ik al wel. Maar dat dus op de planning. En van een beetje eerst nog wat oosleuks. Want Joet is famkeertje. Fjouwer hier ze een echte grutte meid. Nee, de grutte squallen mij aan. Dus ja, we hadden een grut feest. En dat is een Frozen feest. Ik ga zaken zien pakken. Ik ben kregen zaken Silas Christophe en Ildo Silas Anna. Dus na de boekenmerken zal ik Ildo op vast even vlechtjes proberen in het hier te doen. Is wat lastig, zat nog net heel lang hier. Maar ze hield me in hollen, dus vlechten voor Ildo, jurk om. Nou, dat zaken dus komt met die mek nog even omklaaien. En dan gaan we dus vanmiddag naar het feestje van Famke. En ik neem je hem even mee. Dan kun je hem ook even iets zwerren. Want Sverre zilverkleid als Olaf. Is het net cute? Ik ben zo benieuwd hoe dat zit. Nou, en Lois komt. En Jara en Evan. Dus we maken er een hele gezellige middag van. Ik zal nou eerst op de squallen met de boeken. Daar ging ik net vloggen. Dus ik kom eraan zo in bij hem op waarom. En dan vertel ik wel even wat zaken verkocht had. En wat er zelf verkocht had. Want ja, hoe god soks, hè? Dus ik zal op naar de basisschool. Ik zie hem zo weer. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je het weer mij. We zijn weer thuis. Wie wil leuk de boeken merken, Ildo, hè? Hij heeft 2 boekjes gekocht. Wat voor boekjes heeft u gekocht? Anna en Elsa. Een Frozen boekje, hè? Ja. En een boekje op Paddington. En zaakje Donald Duckjes kocht. Nou, en zaken hier nog crackbeens, jongens. Ik denk dat er zo'n €2 weens heeft. Dat had ik wat spul kocht. Maar die kan dan mooi in de spaarpot. Dus we ben aardig wat boekjes kwijttrekken. Dat is wel mooi. Lekker leven? Nou, sure. Wauw. Was er nog een hintje onder haar? Of is dat zo goed? Het was goed. Ja, net fris. Nou, kom eens zitten. Doe met die hier dan. Wat was het ondertussen, Sjen? Een chitsvlag of wat was? Wat was Krasje? Mijn zwembad. Oh ja, dat is wel leuk. Dus toen met zaken en Ivan in het zwembad, dacht ik. Nee. Ja. Dat is wel leuk. Doe een beetje zacht. Zo. Nou, dan zullen we zien wie je wat van meidje kennen. Er moest iets met 12 vlechten, hè? Ja. Nou,
zo. Dus je dat het zijds lukt. Eerst maar even wetterspelen. Dat is even shit van mooi weer van mij, Cecilia. Oh, wat mooi. Heel cool. Nou jongens, het is gewoon slagen. Ik zit nog een beetje maar het bakje, werd het precies helemaal. Nou. Nagellak en een beetje make-up zullen we nog op doen, hè? Ja. En nog lippenstift. Lippenstift. Dat is mijn mentor. Ja, dat doet mijn MacBD. En nagellak doe ik ook. Nee. En dan maakt de schoentje aan nog en dan gaan we naar Famke Taak. 3 uur is het al dus maar ik nog op zitten. Mensen hebben make-up hier dan. Eerst de nagellak. Ik heb dat maar een beetje droeien. Mooi persies doet zo, hè? Roosje op. En dit is een beetje plaatjes, dus nog wat reden. Ik vind het nog wat mooi. Nou, is brood. Ik ben van vroeger echt zo leuk om te verklaren met make-up. Ja. Zullen we eens even nog? Moest ik nog iets op eentje zo glittertjes? Zullen we een glittertjes pakken voor deze? Was de handjes zo plat? Ik hou de handjes nu mooi plat. Nou, ik denk dat het wel clear is. Doe eens even naar mijn hand. Eens even in een spiegeltje. Nou, Marcien, Anna en Christophe. Hey, hout. Pom, pom, pom. Super cool. Ben je er klaar voor? Ja. Geven we naar je... Ja? Geven we naar het feestje. Dat vind ik eigenlijk net voorbij. Want dit doet gewoon zeer. Nou, maar het is net echt slaan dus. Ze beren. Het is gewoon hut. Ja, joh. Die punt. En toch is het plastic spul. En dan... Het is rubber. Stofrubber, ja. Dan dat... Hey Ilde, maar we die vlechtjes ook nu in tjuster zien letten? Dat doen we nou, want dat lijkt natuurlijk heel mooi. We zien je even een donker plakje op. Ja, oerel baand je samen het jacht, hè? Kom jij maar in de slipkamer staan. Doe ik een gediende dicht. Ja, kom je maar. Doen we het jacht uit. Zaken dat het door dicht. Je blauwe. Oh, draai eens een rondje. Draai eens een rondje. Ah, super mooi. Nou, dan gaan we naar Fanny haar feestje. Oh, ze kunnen hem vouwen. Kom. Oh, wat ben je alweer mooi. Oh, hier is Ola. Hallo. Hallo, wat ben je mooi. Hallo. Ilda, wil je erbij zitten? Kom maar. Kom maar luisteren, Jara. Ja, hoor hier. Wauw. Channel. Oh, wat ben je mooi. Oh, Lekker, hè? oh jongens, tietvartaat. En maar die machine hoe mooi versierd. Allerlei vlagjes en ballonsjes. Grutfeest. Nee, joh. Het is een hele grote taart. Olaf en de ijsprinses. Mooi man. Oh, dit is te schattig. Mama, dit zitten. Kun je slik naar een stiekje? Oh, daar ben ik. Maar ik help Ilda? Zo ga ik lekker nog zitten, maar eerst 10 zeggen. Hoedje op. Goedje op. Hoedje Waar op. het verveelt, die laat een boekje, dan kun je een krassen. Goedje op. Oh, wat leuk jongens. Ik heb nog niet. Maar ben ik nog jong of hoeft dat net? Er is het. Eenjarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Famke. Dat vinden wij alle zo prettig, ja ja. En daarom zingen wij blij, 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 blij. Zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera, hoera. Hyper de piep. Hoera. Hyper de piep. Hoera. Ik kan hem heel zacht. Hyper de piep. En heel goed. Hyper de piep. Nou
Nou jongens, en wat treffen we hier van moois? Maak je maar eens even zien. Een echte prinsessenkoets. Nee, maar Christel en Wow. Oh, wat mooi. een cadeautje. Hè? Dit is wel een heel leuk cadeautje. Zo zweren dat we dit zo plant hebben, hè? Ja, dit matcht wel heel mooi. Als je jaren misschien kan tante Ilse en Famke nou? Doei, doei prinsessen. Doei prinsessen. Oh, het is schattig. Ja, de prinses zelf. De hoofdprinses. Wat bist u al even braaf kinderke man? Vind je goed? Famke vraagt, ben wel bijna thuis. Nou, ja dat snap ik, ja dat snap ik. Oh, wie ik willen ben de kast nog voor, dat snap ik wel. Ja, daar hebben we het waar. En een hartje. Ja, maar dat mag kosten. Oh, dat is toch echt zo mooi. Ik doe een totaal Ik doe lekker. Doe je echt chippen? Ik doe wel even in op de chippen zien hoor. Oké. Mooi rondje. Ja. Vind ik hartstikke leuk. Mama, maar de helft van het stoel tussen. Hé, waar laat ik het toe op? Oh, wat mij maken je? Welke met mij mail dan? Met een glaasje aannemen hier. Oh, moet om het chip in helpen. Mem had een hand te kwaad. Nou, dit werd er heel veel opplakt. Weet ik nog. Nee, helemaal niet. Oh, oké. Lekker leuk. Dankjewel. Ik wil Dr. Pimple Popper wel bij. Kom maar, kom maar, kom maar. Diamond Popper. Diamond Popper. Nee, maar wel We hebben nou niet in. Je bent wel klaasje, maar... Oh, een briltje. Beide kanten niet in. Vanessa heeft ze. Ja. Nou jongens, dat was me toch een leuk feestje, een Frozen feestje. Ik ben helemaal content ermee. Het was echt superleuk. En echt nog even op de Hinderwijn. Hoe leuk is dat? Dat wie wel echt tafel. Had zo wezen, man. Prinsessiger ken haast net. Ja, ik zal de laatste dingetjes klassiekje en dan ga ik aan een paar dagjes voort. Alleen nog in de camper. Spannend, maar leuk en goed. Dus ja, van ons succes. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden van die tablet of telefoon. Want night vlog. Hoi hoi!